Il est digne d'honneur, notre roi, il rend toutes choses possibles. Un Dieu merveilleux qui se sert de nos insuffisances et de nos imperfections humaines pour nous accorder la grâce de fleurir dans sa gloire et dans sa majesté. Nos vies d'échecs deviennent des vies de témoignage à cause de sa main puissante, oh Dieu. Bonjour, Bana Nazambe, Wabino Mosé Nazambe, le prophète Sidada Kaba Sangolo. Toye lisusu na basheni na bino bozela kimingi, bolela kimingi, biso yo tokomi. Alors bisika nyoso bozali, bo partager zamba kozanga te ko pambola bino, bo se connecter ebele, bo tunaki tozomona te pona nini. To bongisi ezamba pe servicio obeti kaka prophète Dada Kabasa TV okomona makambo oyo zambe atiena mnoka mosali na ye pona kolobela bino yango esika bozali bo s'abonner bo sa connecter ebele ya bino mosali na zambe ye wana ye eza chaîne moko oyo eboya polémique ezolo de la kaka makambo na zambe. Tozo tombo la sebo zambe pe satana asonyatama. Pe mission moko e boy débat e boy polémique. Tozo tombo la se kombo ya zambe. Satana azana na se asonyatama. Yango yo oyo ozolanda kabola image to partager bo s'abonner ebele kola kosanga te ko pambola bino. Eza chaîne ya banda ya nzambe. Jésus Christ a lingi kozonga nda perfusion oyo. To landa bino ti bisika wana. Bisika ba mabe za mingi. To lobela par moko ya nzambe. Po te bana na nzambe ba pambolama. Yango bisika bozali se connecter et partager. Na sireyo zambo a sekusa prophète Dada. Oya sana grâce tina te tina. Et loko ezanga forme ezu forme. Akozanga pete ko peso forme. Quel que soit la souffrance, il y a problème, il y a maladie. Je crois à mon Dieu, à mon salaud grâce au côté témoigner. Et on va partager. Pelinga batembele balandaka émission oyo. Kola kozanga te ko pambola yo oyo okotisi 100 personnes, 200 personnes, 1000 personnes, pourquoi pas 10 000 personnes. Ba kuma kolanda émission opo yondo lobeli bango. Kola kozanga te ko pambola yo. Yango na pesi bino nyonso ba mbote mokili mobile mo monde entier. Tozawana pona bino totangi pays te na ki molanda nga ba pays déjà ebele nikole ebele bomoninga te mais to yesu ko na chaîne okola pamboli biso chaîne ya biso moko espace ya biso moko ya bana nzambe oyo mokili mobimba bisika bozali bolanda biso ya kobomba na te na ba télévision na bino poisa et message eye bon moto ba négligeant lokola David na kate sobe Samuel aye kotsa mafuta alina bimisayo kotato na kezamba sa grand zamba sa dole parce que ngape Samuel natanga magate ngape Samuel natanga magate yakona yete pour la David moko pe oye pa tanga makipete asa na kate sobe na lina bimiso na kate sobe na tso mafuta parce que ozobu na goleti moko kala mingi te bokolanda ba prière bokolanda ba émission bokolanda ba intercession yako buka bikeko otomeka ba prière de tilibo esui ça dit pindola buka obuki nyata onyati ça dit non ce bozala quelque soit Goliath aza molai nini Samuel esa ayeko choma futa Goliath ana kokweya na makasi na yote mais na makasi ya nzamba prophète Dada Jésus Christ de Nazareth yango tika ngolu epesa melayo isiko sali s'abonner. Merci. Bye bye. Merci Seigneur Jésus-Christ. Yangwana Tolobi. Amen. Amen. Voici la profane. Moto oyo azali na eloko te
azali na bilei te, bebe na bate, moto oyo azali na biloko te, azali na bilei te, bebe na bate. Kasi kolo alobi na ye nakopambora yo namopangora kisaki kasi kolo alobi na ye nakopambora yo Angora kisaki na talamoto yo ako bangga kayawe ako mona pananaye o bangga kiyawe Pomoy na yung nyoson Dako na yo Iko sana Dako yataka Oya damo ko na ko yung bati Nasuki wana Bana na nzambe Kinderen van de Heer. Ezali esengo monene na nebo beremi awa Het is voor mij een grootste vreugde om hier te zijn. Mais ezali esengo monene na oyo akotosa loi ya Seigneur. Maar het is vrolijk aan iemand die het woord van de Heer wil. Parce que Nzambe alingaka te mutu aya awa sake ayeba nzela na ye. Want de Heer houdt niet van iemand die hier komt en niet begrijpt wat hij hier komt doen. Nzambe alingaka mutu oyo aye awa oyo asili comprendre mibeko na ye. God houdt van iemand die hier komt in de huis van de Heer om te begrijpen van het woord. Est-ce que litomba ezali ni soki oye awa mais ozali nanu kofinga ndeko na yo oyo azali banda? Hoe kan het zijn dat jullie hier zitten voor de Heer, maar toch jullie beledigen jullie broeders en zusters daarbuiten? Ezali na bato mosusu awa basalaka nini baye na etonga na Nzambe mais na ndako azosola pas même na mobali na ye. Er zijn sommige mensen, ze praten veel hier, maar thuis praten ze niet met hun partners. Ezali na bato mosusu aye awa azotosa basali na Nzambe azoba même amen pasteur. Mais soki akomi na ndako mais soki akomi na ndako maar zodra ze thuis zijn, azali na langue mosusu entre mobali na ye. Dan is er een verkeerde taal tussen hun en yo kuna longwa kuna yo kuna sala boy. Oh laat maar jij. Wapi langue na yo ya molimo mosantu? Waar is de taal van de Heilige Geest? Ebongo bolobi ke bozali bana na Nzambe. En jullie willen zeggen dat jullie kinderen van de Heer zijn. Est-ce que Nzambe alingi bana bazala boye? Wil dat de Heer echt? Est-ce que Nzambe alingi ke toya na itonga? Tokumisa ye ali na ndaku tozala bato mosusu? Wil de Heer echt dat jullie hier komen vrolijk, maar thuis zijn jullie andere mensen? Yango wana mon peuple périt par le manque de connaissance. Mijn volk sterft aan gebrek aan wijsheid. Mon peuple périt par le manque de connaissance. Comment mwana na Nzambe azali tata na famille na bana na ye? Net als onze God is onze vader, zoals hij met onze kinderen zijn. Akei na musala azosala nyonso alingi. Mais soki akomi na ndako aza ko négliger bana asakana na bana ta même pas apesaka bango ata amour teke atika musala ne pembeni siko ekomi ta ya ndako. Er zijn sommige vaders, ze gaan naar huis, maar zodra ze klaar zijn met werken geven ze niet aandacht aan hun kinderen. Mwana azali na besoin ya moto ya tata na ye. Mais mwana soki tata ye abandi kotala TV azokipe ye te. Ebongo soki Nzambe na likolo o tobengi kasa tata na biso. Soki pe ye azokipe biso te, ndenge biso tokipa bana na biso te. Tokosala nini? Denk je dat de Heer dat goed vindt dat zo'n vader komt thuis, hij kijkt alleen maar naar de televisie, maar hij geeft geen aandacht aan zijn kinderen, dat dat de bedoeling is? Bolobi ke bozali bana na Nzambe. Dat jullie kinderen van de Heer zijn. Boyebi bana mingi kwani bafandaka libanda? Zoals de andere mensen die buiten zitten. Mon peuple périt par le manque de connaissance. Oh, mijn volk sterft aan gebrek aan wijsheid. Sujet nangezali wana na Osée chapitre 6. Dat staat in Osée chapitre 4 verset 6. Hoofdstuk 4 vers 6.
Mon peuple périt le parlement des connaissances parce que nandaku nanda patata ozoya na sengo ozo kumisa blij in het huis van de Heer en jullie loven hem. ozo pesa même makabo. Jullie geven hem zelfs offergaven. Oké nandaku ozo kipe bana te. Dan kijk je niet zijn kinderen aan. Mwana ke libanda aza dépressif na motema. Dat kind gaat naar buiten en hij is depressief in zijn hart. Azo yebisa yo te mais okomona ke azo yiba azosala biloko ebele parce que bozopesa ye amour te. Hij zegt jou niet, hij blijft stil, maar van binnen is hij triest dat hij niet die aandacht krijgt. Mwana akomi bouleversé aokokotanga même na école te mpo azozwa amour ya tata na ye te. Sommigen van hen kunnen niet eens goed op school concentreren omdat ze die liefde niet krijgen bij hun ouders. Soki vraiment ozali mwana ya nzambe ya solo Als je echt een kind van de Heer bent, osila koyeba vraiment amour oyo il faut pesa ndenge tata pesaka yo opesa mpe pa ya mwana na yo. dan geef je dezelfde liefde aan je kinderen zoals God het ook aan jullie geeft. Ebongo toza kotuna na Esaïe 59 Yesaya 59. Isaiah 59. Maboko ya nzambe ezali mokuse te mpona kosunga De bino. hand van de Heer is niet te kort om iemand te helpen. Matoi na ye ezali mpe ekangami te mpo ete yoka bino. Zijn verstand is niet gesloten om jullie niet te kunnen horen. Bana na nzambe bokanisi nini moto ezali koempeshe ke apambola bino. Jullie denken veel aan de zegen te krijgen van de Heer. 1 Pierre chapitre 1 verset 15. Bokoma yango. 1 Pierre chapitre 1 verset 15. Hoofdstuk 1 vers 15. Oyo abengi bino lelo azali mo santo elobi bongo. Hij die jullie vandaag heeft geroepen is de Heilige Geest. Alingi ete bino pe bozala ba santo. Hij wil ook dat jullie heilig zijn. Mais bozala ba santo na nini na comportement na bino. Maar jullie zullen heilig zijn in jullie verstandhouding met elkaar. Mais soki lelo yo oyebi nzambe na yo bien oza kokubisa ye ndenge olingi. Vandaag loven jullie, prijzen jullie de Heer. Mais ozoba motema na yo mwasi yana oyo azwaki nyongo ya na mbongo na ngai en tout cas akima libela na kolimbisa ye jamais nzambe ye moko ayebi. Maar die vrouw die jouw geld heeft geleend, je zegt tegen jezelf, die vrouw ga ik nooit vergeten. Ale oye awa ozopesa pe makabo. Or la Bible elobi avant opesa makabo il faut sukola nanu motema na yo. Je zou jullie overgave vergeven pas wanneer je eerst je hart hebt gereinigd. Mon peuple périt par le manque de connaissance. Sterft aan gebrek. Parce que liboka nzambe eza mokoseta Maar de hand van de Heer is niet. ezali nde notre comportement moto ezali kokomisa biso mosika. Het is onze comportement Koma yo heilig moeten zijn. koma yo ozali mwana na nzambe obondelaka chaque jour oyaka na église. Sommigen van jullie bidden elke dag en komen altijd naar de kerk. Nzambe apesi yo mwasi kitoko aza na nyonso. En de Heer heeft jullie een mooie vrouw gegeven. Me misu na yo kaka kotalaka misusu. Kijk weer naar een andere vrouw. Ale oye na ndako ya tata Maar je komt wel naar de ozoloba kerk. mpe oh Dieu soit loué. En jullie zeggen, oh geloof en geprezen zijn de Heer. Mon peuple périt par le manque de connaissance. Sterft aan gebrek aan wijsheid. Koma yo okoki kozwa nzambe na yo otie monene okanisi kotie monene Jullie maken hem groot. mais ozoya awa olobi na ye awa mpo kaka abikisa ngai nsima nango so abikisi ngai na pays na ngai. Zodat ik bevrijding kan krijgen om weer verder te gaan. Oyo ezalaka na 10 bato bazalaki bayaki pa Jésus Christ Er waren 10 mensen bayaki die Jezus yeah. gekomen. bayaki na pasi na bango En ze hadden heel veel pijn. e bayaki ntongo babandi kosenga s'il vous plaît Seigneur Jésus-Christ tika ete obikisa biso Oh Heer, ze kwamen bij Christus om epesamelaki bango me bakei baobi merci tokei me moko kaka moto azongaki na 10 wana ebongo bino lelo nani yango akotikala libela awa nani yango asili kobika kaka na nzoto te me na makanisi na ye mpe. Je moet niet alleen met je lichaam, maar ook met je geest dienen. Koma yo ozali mwana na nzambe ozali koloba ete nzambe oyo asili koloba ete aime ton prochain comme toi-même alobi ete napesi bino commandement ya sika Ik heb jullie een gebod gegeven. ebolinganaka bino na bino. Jullie zullen elkaar lief hebben. Alobi ezali mabe kolinga kaka bato ya groupe na yo. Het is niet goed om alleen maar de mensen lief te hebben in jouw eigen groep. Koma biso lelo tozali koloba ke église na biso eleki ya bino epa na biso ezali nguya koleka ya bino. Koma mwana nzambe akoki kobimisa maloba wana. Église ezali nini? Ezali biso bato sangani ya Wat is tozo de kerk? Wij zijn de kerk. tozali kosangana toza koforme corps de Christ. Wij Oui ou non? zijn het lichaam van Christus. Ezali vérité. Is dat de waarheid? Jésus Christ aza la tête. Jezus Christus is het hoofd.
Ok, ce qui est le corps de Christ. Als jullie dan samen het lichaam van Christus La zijn, Bible dit que personne n'est juste devant les yeux de l'Éternel. Alors, Église, nous nous retrouvons dans mon kilo qui est juste. kijk maar hoe de wereld dat doet. Biso na bandeli. Biso, tozali kolobake, tozali le corps de Christ. Wij denken we zijn het lichaam van Christus. Ok. Biso peut dire que personne n'est juste dans mon kilo. Maar God zegt, er is geen rechtvaardige persoon in deze wereld. Batu mususu, bakchaka baluki, akoti na Église oyo, sepe na ota koti kuna. Maar heel veel mensen zoeken kerken, hier zijn ze niet blij, dan gaan ze weer naar de andere kerken, zijn ze ook niet blij. Assisi toute l'église dans mon kilo. Maar ze zijn naar alle kerken van de hele wereld geweest. Azo ibakeke église ya liboso za motema na yo. Maar de eerste kerk begint in jouw hart. Kobete ya yango maboko. Comment yo oza kolobake, ngai nazokoluka vraiment église ya solo. Oh, maar ik ben echt op zoek naar de Mais echte biso ware tozali kerk. koforme église. Maar wij Alors zijn de maintenant kerk. balobi, personne n'est juste. Alors tu trouves aucune église qui sera juste. Alleen de Heer is gerechtvaardigd. Église ezali juste. Maar de kerk is pas rechtvaardig Na moto oyo naar degene atosi mibeko ya Nzambe. die echt met oprechtheid komt bij Tango de Heer. okoya awa Als hij wana hier nde komt osangani na bandeko na yo en je bent echt bozimbuya ya makasi. dan Wana nde ezali église ya solo. dan pas is het de ware kerk Église ya geworden. solo ezali soki bino na bino awa c'est tout est pire à celui qui est pur. Et comme a mis la Tite chapitre 1 verset 15. Titus hoofdstuk 1 vers 15. Tite chapitre 1 verset 15. Yo moko okoki kosala église na yo sanité soko na makanisi mabe. Eerst maar bij jezelf beginnen voordat je naar die kerken gaat kijken. Yango na Nzambe lelo alingi changement monene. Vandaag wil de Heer een grote verandering zien. Alingi vraiment aza awa lelo. Alobaki lobi te malobi lelo. Hij heeft niet morgen gezegd, hij heeft gezegd vandaag. Ndenge lobami na Jean chapitre 4 quelque part alobi. Le jour viendra et comme déjà lelo que les vrais adorateurs adoreront l'Éternel ici en esprit et en vérité. Gelovigen komen deze tijd met waarheid en geest. Ndeko na okota son idée. Kumisa Nzambe na ona maboko na yo nani alingi Nzambe azala vraiment serviteur na ye. Koma komesa. Ngai nauti kuna na Hollande na Belgique. Ik ga vaak naar Nederland en België. Natamboli partout na moni awa ba église ezali na quartier moko ba 10 églises. En ik ben naar buiten gegaan, veel kerken gezien. Na moni pe na ba quartier awa va tokoma ba église mosusu En ik lisusu. kwam hier zo en ik heb heel veel verschillende kerken gezien. Mais Nzambe atindaki ngai awa epai ya prophète Dada. Maar de Heer heeft mij hier gestuurd bij profeet Dada. Nazobakisa quelque chose. Ik wil jullie iets vertellen. Bible elobi ke totosala prophète ya kala. De Bijbel vertelt al lang over de profeten. Alors bato bazaki na ntango wana babandaki kotosama te mpo baoba tomona bino ere nyonso. Ik zie, jullie denken, oh, ik zie elkaar toch al Mais elke lelo Maar vandaag. bozwi prophète monene est ce que bozososola yango? Ware profeet gekregen, beseffen jullie dat? Prophète oyo Nzambe ye moko asololi na ye De profeet alobi waar de ke Heer rechtstreeks aya mpe persoonlijk atindi ye mission monene adere bato. Est ce que bozososola yango? beseffen jullie dat? oyebi soki vraiment tososolaki oyo toza nango sikoyo quartier mobimba engaki kobouge. Als jullie echt geloof hadden, dan zou deze hele kerk niet trillen. Mais bosepela parce que Nzambe mutaponi bino bozala. ezali Nzambe na bino mutaponi bino bozala. Mais ndenge prophète Habakkuk chapitre 2 verset 4 In Habakuk. asili koloba ke mutu akovivre mpe akobika selon kondima. Je gaat pas echt bevrijding krijgen door jouw geloof. yango wana bana Nzambe na okata mokuse lingala nanga poso kopanda. Ok bolingi ke nakata Zal ik stoppen? nakobanda ya chiluba sikoyo te nayebi yango te naza mokongo. Oui donc Nzambe na bino lelo alingi tozala différence nalingai normalement na porta Dat wij modindo vandaag anders zullen zijn. parce que mokili etondi ke tozali bana na Nzambe tozali bana na Nzambe mais tozali kojuge selon l'apparence.
Jullie zijn kinderen van de Heer, maar je zijn er werkelijk één. Oui, because ce que ça peut juger l'apparence. Et mon Seigneur Jésus-Christ a dit que moi je ne juge pas l'apparence. Jean chapitre 8 verset 15. Vous jugez selon l'apparence, mais moi je ne juge personne. Et bongo yo, qui es-tu pour juger nous autres et moto zomona? On dit quoi dit monter manaïki? Wie van jullie is echt bereid om te veranderen voor de Heer? Naïba ki moto moko boye. Azalaka neti raciste na Hollande. Bij sommige mensen in Nederland zijn echt racisten. Babengaki skinhead, bakataka kovu balataka bafapapa noir. Moto amoni bango bayebi ke aza raciste. Als je ze ziet, dan ga je ze herkennen. Moto anga kotaki na bus atelemi asekarate. Eentje staat in de bus en hij ging ineens lachen, hij keek boos. Bato tu na bus bakomi otale raciste. Oh, maar iedereen keek naar van ook die racist. Hij is hier in deze bus, kijk maar. Ani sima nango Later, mama moko ya Marocain na babilamba na bango balataka ze had Marokkaanse kleren aan. akwei pe bakarte na ye ya bus ebimi libanda esopani. Maar ze had een buskaartje en die was gevallen en die was buiten de bus op de vloer gevallen. Bacontroleur bakoti batuni bakarte. En de controle wou de kaartje controleren. Bato nyonso yesko mama nga bandi olela ke naza nango te baondime Maar te. ze huilt, oh ik heb mijn kaartje niet bij me, ik ben het kwijtgeraakt. Ale nsima nango nani ayaki abimisi mbongo ayede En wie zei, oh ik ga echt mijn eigen geld geven voor deze vrouw? moto oyo bamonaki na libanda azalaki raciste. Maar iedereen dacht, die meneer die daar stond, ye was moto le racist. sel oyo atelemaki Maar hij alobi was ke dezelfde persoon die zwa opstond. mbongo futa epui mpe na yede na bimiso libanda bato nyonso monoko ekomaki En iedereen keek van, ah, hij. atokanisaki kazali raciste. Ah, ik dacht echt dat hij een racist was. Ntango nzambe atindaki prophète Samuel epai ya famille ya Isaïe, famille ya David. Zoals de profeet Samuel gestuurd was naar de familie van David. Amoni yaya ya David. Hij is ook de oudste broer van David. Nee, Hij is groot en gespierd. Ale prophète alobai nini? Was hij de profeet? Eza ye mutu ifo azala Hij is roi. degene die koning zou worden. Nzambe ayebisaki nini? Wat heeft de Heer tegen hem gezegd? Ye te ngai nzambe natalaka oyo bino Ik bato kijk niet botalaka naar de te. buitenkant, maar naar de innerlijke. Je vous dis la vérité, Ik zeg nayoki je de waarheid. Congo mobimba namoni baeglise In de hele Congo. me nazoyoka kaka mo moko. En tout cas bana nzambe bozala boye te bolata boye te babosani ke moto ayaki bolumbu mpe akozonga bolumbu epuis mpe biloko nyonso olati ekotika na mabele oyo ezali na kati yango mingi tokozonga. Nzambe apesi ngai papa na molimo papa dala. De Heer heeft mij een vader in geest gegeven. Oyebi mpona nini? Po ete maloba ya solo epanza na kongo Omdat mobili. u kan de waarheid vertellen over de Heer. Bana na nzambe boyoka bien. Kinderen van de Heer, denk goed na. Nzambe alingi aujourd'hui De ndenge Heer lobi wil na vandaag van jullie, ndenge lobi na psalm 95 c'est aujourd'hui kazo zoals solo. in Psalm 119, Nzambe alingi de Heer wil, monoko na bino jullie mond ejuge les suspects. zal nooit de Heer verloochenen. Alingi ke botambola ndenge Yesu atambolaki na mokili Hij oyo. wil dat jullie lopen zoals hem, zoals hij over deze wereld heeft gelopen. Okomi bana na ye neti Yesu Masiya. Want je bent kinderen van hem geworden zoals Jezus Yango Christus. nakumisi liloba ya Nzambe na 1 Jean chapitre 2 verset 6 alobi soki bolingi bozala bana na ngai il faut botambola neti Yesu atambolaki. Jullie echt kinderen van mij zijn, dan moeten jullie ook wandelen zoals ik heb gedaan. Na bandeli 1 Jean chapitre 2 verset 6 soki vraiment bolingi bozala bana na Nzambe il faut botambola ndenge Jésus Christ atambolaki. Alors nani alingi yango? Wie wil dat doen? Namoni maboko nyonso etelemi te. Nani alingi yango? Wie wil dat echt? Ok, boyoka bien. Oyo alingi yango Hij had van jullie? akofingama ndenge bafingaki Yesu. Weet het wel, ze gaan jou verdedigen zoals de Christus hebben beledigd. Oyo alingi yango bakobanda libanga parce que mokili elingi verité te. Maar de Heer gaat jou bespotten, want ze houden niet van de waarheid. Ngai Martin Makoma oyo Nzambe apamboli ngai De Heer heeft mij gezegend na koteya verité na kombo ya Yesu Masiya. van de Bijbel te vertellen in naam van Jezus Christus. Mais Nzambe aponi bino na mokongo lelo Maar de Heer heeft u ayebaki alobaki mama yo ifoya yo ifoya parce que ayebi mitema na bino boyeisa mitema na bino makasi te parce que ezali ngai te nazoloba mais c'est la vérité. Want het is niet ik die praat, maar het is de Bijbel, de Heer. Si quelqu'un aime Dieu, hein, celui-là est connu de Dieu.
Est-ce que si quelqu'un aime Dieu, il faut mais si quelqu'un aime Dieu, ah, ce qui te selon Libanda na bango, to okweya. Ja, als je het meer van vrouwen buiten houdt, dan ga je vakken. Ce qui vraiment, tokotala kaka misu ndenge ba mususu bakweya likolo ya pamba to okweya. Als je alleen kijkt naar het uiterlijke. Basi, soki bokotala kaka ke mobali nanga aza na eloko te, mais oyo moko ya riche azobenga yo er nyonso yo tali mosolo okweyi. Zoals sommige vrouwen zeggen, mijn man heeft niks voor vrouw, liever dan een andere man die rijk is, je dan gaan vallen. L'obéissance est l'équipe nyonso. Gehoorzaamheid is alles. J'ai désiré la bonté et non des sacrifices. Au lieu des sacrifices, je veux que vous connaissiez comment je marche, la connaissance. Hij wil dat jullie lopen volgens de Bijbel. Yango la bana nzambe, oyo vraiment azali d'accord dans la parole. Wie is het mee eens met het woord van leer? Il faut amener ma croix ya souffrance. Neem het kruis van de lijdenis. Botato la Congo, oyebisa Congo. En zeg tegen Congo, Epai ya itonga oyo apesi pa prophète Dada, zoals het bij de heer profeet Dada is. aponi bato ya solo bakote ya vérité. Nazopesa lokumu mpa ya prophète Dada te. Nazopesa nde lokumu na likabo oyo nzambe apesi kaka. Azali tata na ngai ya molimo, pe tata ya ngai ya molimo azali Yesu Masiya. Azali tata na ngai oyo nzambe apesi po ete asila kolakisa ngai biloko mingi. Po ete ye moko mpe Jésus-Christ azali na tata na ye. Yango wana prophète Dada nzambe apakola yo le temple. Namoni bolembi eza tata. Bozo comprendre lingala na ngai. Sinon na kota na Chinuba. Bana na nzambe aujourd'hui ezali jour moko monene, ezali première jour na ngai na teya na lingala, ezali pe première jour na ngai na teya na assemblée na 4 na Congo. Mais mokili ezali banda et pour critiquer bino parce que nayebi langage ya nzambe. Nazali koyebisa bino lelo oyo azoyoka parole ya mokomwa lelo ayebaki moto akosala guéri na vie na ye soki azali vraiment na kondima epai ya Jésus Christ. Et puis soki vraiment oza na kondima, il faut obéir na mibeko ya tata. Mibeko ya tata alobi kuna na Jean chapitre 13 napesi bino mibeko ya sika ke bolingana bino na bino. Ik heb jullie een makkelijke gebod gegeven. Heb je naaste lief. Botela nanu na Galates chapitre 5 Kijk maar dans le in Nouveau Galaten, Testament. hoofdstuk 5 in het Nieuwe Testament. L'heure est tout à 10 minutes. Nog 10 minuten. En tout cas, ceux qui lissolent comme il y a mingi, l'heure est peut-être dans mbambo. La preuve de la pingue et nzamba sali grâce. Merci beaucoup. Alors, la monineti ezali na Galates. Het is in Galaten, Chapitre 6, hoofdstuk 6, verset 10. vers 10. Donc, Galates chapitre 6, verset 10. Dans la Bible en français, est-ce que vous avez compris autant dans la français? Yes. Nous lisons la parole de Dieu au nom de Jésus. Ainsi donc, pendant que nous avons l'occasion, Galates 6, verset 10. nous lisons la parole de Dieu au nom de Jésus. Amen. Ainsi donc, pendant que nous avons l'occasion, pratiquons le bien envers tous et surtout envers le frère en la foi. Amen. Oh, la parole a émis sur le mot monene. Daar is iets groots. Tozala malamu na moto nyonso. Jullie moeten Mais verdraagzaam zijn surtout, met iedereen. na bandeko na biso en esprit. Laat met elkaar Alors, zijn. qui est ndeko na ngai en esprit?
Wie is mijn broeder of mijn Est-ce que Zalika geest? Bandekonanga o Baza Awa? Is het alleen maar Parce qu'il y a la Kisaki Biso, alobike, wat hij heeft gezegd? alobike, soki ozolinga kaka bato ya groupe na yo, Als jullie est-ce que alleen Zali maar van vraiment jullie vrai eigen amour? groep houden, is dat echte liefde? Donc alobi tolinga bato nyonso, mais surtout Iedereen van houden bandeko na biso en esprit. en iedereen is jouw geest. Alors, jouw vriend. nautaki awa na koti awa namoni bandeko na biso esprit mpe bazokumisa nzambe na En ik bi heb buiten nzambe pambola bango. gezien, die zijn ook jullie broeders en zusters in geest. nakende na quartier mosusu nazoyoka la même banzembo toyebaka En ik luister naar diezelfde liedjes zoals jullie hier ook balobi zingen. en tout cas bango baza kuna na esengo nzambe pesa bango oyo balingi. Oh jee, dat is de waarheid. Kijk maar hoe ze dat ook C'est ça la parole que totangi sikoyo. Dat is de ware woord van de Bijbel. tika ete nzambe afaire biso comprendre lelo makambo mingi mpo ete tozala vraiment les vrais serviteurs. Parce que ntangi toki alobi ke azali koluka les vrais adorateurs oyo bakodore en esprit et en vérité. Bana na nzambe bozwa lipamboli nini. Bana na nzambe bozwa sagesse na kolo. Bana na nzambe bozwa force. Bana na nzambe bozwa ete moko takoyisa bino. A partir ya mokomo lelo oyo andimi maloba oyo ya nzambe tata pesi tonga na esengo boye bomemaka bana na bino botika bango na bandako te. Neem jullie kinderen mee naar de kerk, laat ze niet baya thuis, kozwa moto oyo zodat ze de Heilige Geest tolakisaka bana na bino nyonso oyo bozoyekola awa boexplika na bango wat jullie hier doen. bozwaka temps kopase na bana na bino parce que bana mingi bazotoleverse na mokili oyo po tozopesa bango motema te. En heel veel kinderen mama lopen met awuti na vrij zijn ndako omdat ze de liefde abandi thuis kolamba krijgen. Dus mwana daar neemt ze mee. azosala créatif ya kosakana elo oyo yo mo alingi En je ziet die azotourna kinderen zijn azotourne alleen met zichzelf creatief ezali aan het spelen. kopekisa mental na ye. Maar mentaal van binnen zijn ze Allez, eenzaam. nzambe sikoyo koloba mon peuple périt par le manque de connaissance parce que ngai naza s'occupe na bino chaque jour. Est-ce que natiaki bino te ke bozala neti banzambe na se mpo na bana na bino? En waarom doen jullie dat dan niet met jullie Est-ce que kinderen? nayebisa bino te ke bokipe bango? Allez, ntango tozokipe te me tozoya tozoba o nzambe gerino osala biso Horen boye jullie zeggen, oh Heer, red mij. akozongisa biso na Esaïe 59 Zoals er staat geschreven. loboko na nzambe eza mokuse te Maar mijn hand is ezali toch niet nde te kort om jullie te comportement na helpen. biso. Het draait zich alles yango om natika ete lelo dat nde jullie tosoli boye zullen nasepeli mingi Daarom nasepeli mingi nasepeli mingi ezalaki ya mokuse mais De tijd is kort. nde nalobaki na kosola 4 sujet yango natiango kati na kati na kati Ik heb 4 mais thema's. le maar sujet le ik plus heb important nu opgesplitst. ete tozala vraiment na nzambe ya se parce que azali mosantu tozala mosantu na comportement na biso ndenge alobi na 1 Pierre Wees heilig Chapitre in 1, jullie verset verstandhouding 15. met elkaar. nzambe apambola bino nasepeli mingi mpe nayebi ke Vandaag, okosala exemple à partir d'aujourd'hui na Congo vandaag zullen jullie een voorbeeld zijn voor de anderen bozala in Congo. différent na baeglise mingi oyo baza koteya vérité boye te Omdat ze de waarheid daar niet kennen, maar jullie wel. bozala les enfants de lumière Jullie zullen het licht zijn. bojuge lisusu motu te parce que nzambe na bino ajujaka te boyebi toyokango clair na Jean chapitre 8 verset 15 bino boza kojuge bato me ngai na juge te. Jullie mensen veranderen, maar ik Alors niet yo veranderen. est-ce que ozali likolo ya Jésus? Oh, waarom kunnen jullie niet zoals ik? Alors bozwa yango te bosala yango te wana nde tokovivre vraiment na la foi boye awa bozali déjà guéri Vandaag. boye awa nzambe esi apamboli bino bosepela bobilela ye bokumisa ye boyembela ye lelo ezali jour na ye lelo ezali jour na ye Vandaag is dan op jouw dag. ntango tokopesa lelo makabo Als jullie vandaag offergaven gaan geven, sokola motema na yo avopesa eerst jullie harten van alobi binnen yango wassen. vraiment na vérité na Matthieu chapitre 6 verset 23 ou bien chapitre 5 verset 23 donc botala yango bien bopesa kaka bongo te parce que mingi bamona bonheur ya nzambe te parce que bande kopesa na maboko sali te Want heel veel van jullie geven offergaven met onreine hart. soki Dan heeft opesi jullie dat liever maboko niet. sali te oza na likambo na motu olimbisi na nto oyo opesa ekei na mopamba Pas
als jullie de anderen leren te vergeven en Amen. te verbeteren jullie Soki oye awa na église oye avec makanisi. Daarom als jullie naar de tempel Eza komen, bobele kwamba oye awa. Soki oye koyebisa moto tokokutana kuna okopesanga liputa yango ozosala déjà business ozobaka tokokutana awa alobi c'est ma maison de prière awa ezali place ke kosala baplan na bino ya charnel. Hier is nu de plaats om jullie plannen te maken voor jullie eigen yango business. wana alakisaki biso exemple amoni bato basala business liboso ya temple abandi kolongola kopwaka alobi ma maison sera appelée ma maison de prière pour toutes les nations. Tala ba nation, tala ba mindele pour toutes les nations. Christus was boos voor de business in zijn tempel. Tobungisa lipamboli mingi maar lelo tokosimba yango. Jullie hebben veel zegen gekregen, maar vandaag gaan jullie dat echt krijgen. Samba pambola bino, merci na Dieu pour ce qu'on a fait. Tokoto Jésus Christ maboko makasi. Amen. Secrétaire aussi mon cher aussi. Tokoto Jésus Christ maboko makasi. Pour pas mon oyo oyabingai. Pour pas mon oyo oyabingai. Ik wil jou zegenen omdat jij mij verwelkomt. Sagarabalo bakomprendre kaka tetilo. Tango kusana za mateli makabasalaka debout. Als de dienen van de Heer staat op, als de dienen van de Heer staat op, dan moet hij ook opstaan. Dat is het Ne principe. change pas, mais on doit changer. Het leven verandert niet, maar een mens verandert. Et Mokola Lelo, Docteur Isami Nesengo. Vandaar zijn we heel blij. Jésus Christ a mené l'émission sujet à répentance. Jezus Christus heeft ons veranderd met ons hart vandaag. Et ça m'a message qui compare les couleurs. Het is hetzelfde wat ik heb gepredikt straks. Napesi message dans la zone qui n'a pas pour la copie qui s'arrête. Het was een message die ik heb gekregen om de mensen te genezen. Dans le Bible, il y a un soko ya sali ancien l'église ya kala ayebi passage wana. Iedereen die hier al lang bidt, kent deze vers. Luc chapitre 4 verset 16 à 18. Lucas hoofdstuk 4, 16 tot 18. Akota ngati na banko. We kunnen voor ons lezen Na banko penda. in snelheid, Avec 40 minutes. heel snel. Nous allons passer le colo par la taille qui va attaquer la 40 minutes. Wij willen dat die lezers snel altijd kunnen Parce lezen. que la télévision mingi avant la télé va en français na taille. Ze moeten veel televisie kijken om te leren hoe ze moeten vertalen. Et puis ça comme inspiration sur à zota comme Het geeft inspiratie als iemand goed leest. et sur qui mali explication na modèle qui est dans le kufa. En als iemand zo langzaam doet, hij moet zo enthousiast gewoon lezen. Zo lezen we. Nous lisons la parole de Dieu au nom de Jésus. Nous lisons la parole de Dieu au nom de Jésus-Christ. Zo gaat zij lezen in de naam van Jezus Christus. Zo moet je doen. Nous lisons la parole de Dieu au nom de Jésus-Christ. Amen. Il s'est rendu à Nazareth. À ce qui était dans le Nazareth, Hij ging naar Il Nazareth, avait été élevé. waar hij was opgeheven, Et selon sa coutume, zoals gewoonte. il entra dans la synagogue Hij ging naar synagoge, le jour du sabbat. de dag van Sabbat. Il s'éleva pour faire la lecture. Hij stond op om te voorlezen. Et on lui remit le livre du prophète Ésaïe. Zij gaf hem bij Jezaja. Léon déroulé, Hij opende, il trouva l'endroit où il était écrit: hij zag waar hij moest lezen. L'Esprit du Seigneur est sur moi. De geest van de Heer is met mij. L'Esprit du Seigneur est sur moi. De geest van de Heer is met mij. Parce qu'il m'a oint Want hij heeft mij gezalfd pour annoncer une bonne nouvelle aux pauvres. om te verkondigen een goede boodschap voor de armen. Il m'a envoyé pour guérir Hij riep mij om te genezen ceux qui ont le cœur brisé, die gebroken hart zijn. pour proclamer aux captifs la délivrance, Om te verkondigen de bevrijding van de gevangenen. et aux aveugles le recouvrement de la vue. Dat de blinden
vrienden zullen zien. Pour rendre libre les opprimés. Om hun die lijden in gevangenis onder om bevrijden. Pour publier une année de grâce. Om te verkondigen de heerlijkheid van de dag van de Heer. C'est ça la parole de Dieu. Dat is het woord van de Heer. Nu kunnen jullie zitten alsjeblieft. Bekijk jezelf in spiegel. Je moet me, ondanks jezelf, dit is voor jou. En jouw relatie veel zijn gebroken. Veel mensen die je ging ontmoeten, die verbroken. Jouw hele de belofte is vervagen. De chance van jouw leven is verbroken. Wat heb je in nieuws jaar gekregen? In de relatie van velen is gebroken. Je hebt geen verbinding meer. De verbinding tussen man en jongen en de vader is niet meer. De plek waar je vast met de Heer was er niet meer. En voor wie heb je deze gedaan? Daarom, wat heb je gebeneficieerd? In uiterlijk heb je toegevoegd of heb je weggedaan? In de kerk waar ik was, de mensen gingen huilen. De vier punten. Beslissing. Beslissingen. Dit is de beslissingenpunt. Om te zeggen, alles is mogelijk. Alles mogelijk. Dit zal alles mogelijk zijn. Alles zal mogelijk zijn. Jij hebt een belofte om te op te staan, om de Heer te volgen, om hem vast te houden, om te zeggen, ik ga zijn naam verkondigen. Dit is mijn dag. Ik ga vanaf begin mijn relatie niet mijn trouwerij gaat niet deze keer. En je vraagt de wijsheid des Heer, zodat jij niet door de achtste rijdt. Zodat jij, als je het hoort, en dat zodat je kracht zal zeggen om te vernietigen. Het kan vernietigen, jou stellen met de dingen. En alle dingen moet je door de gebed bestrijden. Voordat je iets moet vinden, moet je iets verrichten. Je moet het trouw zijn. Niemand was nog nooit een champion zonder dat hij gestreden heeft. Iemand die de Heer kan doen dat iemand je bent in jou struikelt. Maar in het plan van de Heer, hij is geen struikel. Judas was niet de struikelpunt van Jezus. Maar het was de plan van God dat hij tot die punt komt. Ik, vader, kan niet jouw struikelblok zijn. Maar het is de kanaal om jou naar de discipline te brengen. Zodat de Heilige Geest jou behagen. Begrijp je mij? Zonder begeleiding kan je niks doen. Zij zeggen tegen ons, de vader moet met zijn kind spelen. Zodat de kind wantelt. Dat mijn ouders houden van mij. Maar als geen discipline er is, en zo gaat dat kind ongehoorzaam en onrespect zijn. Want als jij doet de vader God als een perspectief en je begint alles te doen, dan gaat hij jou niet zien. Je kent hem, maar de Heer riep hem zo. En als mensen dat kijken, ze gaan nooit. Ze moeten zo blijven zoals jullie zijn. De Heer kijkt niet uiterlijk. De Heer kijkt niet hoe jullie de vinger wijst. Dat vraag je af. Ik zag iemand heel mooi gekleed. En de Heer riep hem. Je gaat kijken wat is met de opbellen. Kijk niet naar
Als het morgen weggaat, het is een file van de genade is vandaag gekomen. Begrijp je iemand maar? De Heer zal jou met deze prediger zegenen. Et ça, c'est le commandant de l'autre aux yeux tentés. Et puis la semaine, on s'en a marqué. Pour j'ai une prière de possibilité. J'ai dit à Sal, il faut pas pour la fois je vois. Het gaat een gezegende week zijn. Een nieuwe tijd. Iedere kind die twijfel had over mij, vanaf vandaag, ik vraag jou, vergeef mij. Vergeven jullie mij? Die dat heeft gedaan, dat is de message die Martin heeft gezegd. Vanaf vandaag, ik neem de vergeving van iedereen. En dat zal niet tot dinsdag blijven. Vrijdag is de dag van de werk van de Heer. Als ik jou vergeving vraag, dan was jij aan het laten zien. En ik ook vandaag. Als je iets weet te zeggen, mijn hand is vrij om jou te vergeven. Maar laten wij niet spelen met het woord van de Heer. Welke gezicht is die? Van de keizer. Geef aan de keizer en geef aan God. Laten we niet spelen met de Heer. Daarom de Heer zal iedereen vergeven. Overmorgen, ik ga kijken hoe. Ik ga weer ontmoeten. En ik ga niet storen jouw werk. Zodat je niet verleidt. Waar je gaat stoppen. Gehoorzaam. Daarom nieuwe jaar. Het is om jou nieuw te maken. En ik wou, dat was mijn plan, dat iedereen bekering. Begrijpt iedereen mij? Repareer jouw hart, de vrijdag is de dag. God zal jullie zegenen. God zal jullie zegenen. God zal jullie zegenen. Slaap eens voor de Heer Jezus Christus. Onze vrouw gaan wij niet. Ik wil de Heer zien. Door de Heilige Geest die met ons samen. Daarom laten wij de Heilige Geest roepen. Laten wij terug in de geest van God nu. Vraag de Heilige Geest in jou. Atina passion, Yesu nagai. Osayo yo alamola na isoni, yo mama mena. Osayo sugiri sana kate, Yesu atina passion, Yesu nagai. Osayo yo alamola na isoni. Saint-Esprit, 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 Saint-Esprit. Quiero que salió.
Oh,
Ton Saint-Esprit. Reçois. Dans le signe de toi, il n'y a pas Saint-Esprit. Il n'y a pas Saint-Esprit. Reçois dans la bateau, reçois dans la bateau. Il n'y a pas Saint-Esprit. Dans le signe de toi, dans le signe de toi, dans le signe de toi. Alles zet jullie hand op jullie hoofden. Want nu komt de Heilige Geest in jullie. Neem het aan in de naam van Jezus Christus. Neem het aan in de naam van Jezus Christus. Oh, ga daar niet te geloven. Oh, neem de vuur van mij. Vuur. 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 Au nom de Jésus. In de naam van Jezus Christus. Au nom de Jésus. In de naam van Jezus Christus. Au nom de Jésus. In de naam van Jezus Christus. Merci Saint-Esprit. Oh, dank u wel, Heilige Geest. Et si vous saluez, Gaan jullie maar eerst even nog zitten. Ga maar zitten. Ik ga jullie iets vertellen over Martin. Kniel jou. Kniel jou. Hij is bij ons gekomen in dit land. Jullie hebben gezien Martin Makoma. Vandaag wordt het bevestigd door middel van de zalving. Hij heeft ook zijn mensen meegenomen. Ik bevestig dat hij een dienaar is van de Heer. Ik ga hem laten opstaan om het werk te doen van de Heer. In hem heb ik gezien. Amen. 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 Alle mensen daar. Dit is Martin Makoma. De hele wereld kent hem. De Heer heeft hem gestuurd hier naar Congo, zodat hij vanuit deze kan krijgen. Er was net als veel regen, zodat hij kan opstaan met het werk van de Heer. Hij heeft eerst van tevoren deliverance gekregen. Hij heeft alles ontvangen. Want hij heeft ook deze vuur in zich. Daarom kom ik dit nu bevestigen. En vandaag heeft hij ook de Vader gekregen in geest. Ik heb in hem heel veel gezien. Hij heeft inderdaad 5 ministeries. De Heer heeft hem 5 ministeries gegeven. En dat gaat nu eruit komen. En alles gaat hij zijn werk doen. Ik ben we weten niet welke titel hij zal krijgen. Maar hij heeft nu eentje gekregen. Er zijn genoeg titels van de wereld. Maar we gaan hem nu doen zoals hij heeft gezegd, apostel. En hij is ook inspecteur van de Heer. Van Heer Jezus Christus. En de inspecteur die komt de werk doen om alles te zien. Om de mensen van de kerk te discipline te geven. Om de mensen te corrigeren met het woord van de Heer. Zodat heel veel kerken zullen terugkeren. Hij is voor alle nationaliteiten internationaal.
Binnenkort gaan jullie hem zo Sunday akopambola église wana. en dan gaat de Heer deze kerk zegenen. Esika bakoboya vérité oyo bina monoko na ye. Alles wat hij gaat vertellen, de waarde die komt uit zijn Akotika na mond. malere na bango. Het gaat de zieken genezen. Et soki bobengi ayese que Saint-Esprit établi. En als je hem gaat roepen, zo komt de Heilige Geest ook mee. Parce que moi la prophète à sa prophète. Want hij is door de profeet tot de profeet gegaan. Ata à ce ministère comme l'apôtre. Hij heeft het ministerie van apostel Mais gekregen. esprit à prophète ça katina ye. Maar de geest van de profetie zit in Sambé hem. na kotika le toine ya kokangamate. Maar de Heer gaat zijn oren openen. Et koyoka mongongo Hij gaat zijn stem horen. ya kolo na ye. De macht van de Heer. Et kolo na kopse sala to kosala te. Hij gaat hem vertellen wat je moet doen en wat je niet moet doen. Akosala ko esa volonté ya kolo na ye. Dat is ook het van. Akosala ko esa volonté ya kolo na ye. Hij gaat doen wat de Heer van hem wil. Kolo na ye c'est Jésus-Christ de Nazareth. In naam van Jezus Christus de Nazareth. Ndelo aso pambola. Zo gaan we hem zegenen. Mafuta oyo. Deze olie, Esa oyo sala na maboka batu. het is gemaakt door de handen van mensen. Bona komandaki na sobango. En hij heeft dat gekocht. Na so pambola moko bandali sika oyo. Maar ik zegen het nu op deze moment. Ezoluka oyo sala ezoluka eloko esali na maboko ya batu. En normaal gezien is het gemaakt door de handen van mensen. Ezoluka na option. Maar nu gaat het gebruikt worden voor de Bandaki na optie. sika ko esa beni comme une olive. Nu is het een pure olijfolie geworden. Parce que Samuel na telisaki ye. Wat zoals Samuel David heeft opgemaakt. Apapolaka filtre mafuta. En hij heeft David geolied met de zalving van de olie. Bote na Nzambe aponami Maar het was de Heer kotambusa nation. die eigenlijk daar was. Lolenge moko pe nekoluka David oyo. Zo ga ik ook doen zoals bij Libota na David. ye ya komondela ngo. En hij zal zo komen Mpona in de lobaki geest. libota na ye bokogumbamela ye. Zo zal de Heer hem geven. Soki bokoyoka ye bokosala beni. Als je nu naar hem gaat luisteren, zijn we gezegend. message na ye boyebaki aza David. Zo gaan jullie naar moeten luisteren zoals jullie naar David ook hebben gehoord. Mpona eboki En alles gaat gebeuren. lelo apambolami. Vandaag ga ik hem Seigneur zegenen. Jésus Christ. Jezus Christus. Etongolinga loboko likolo. Oh, ik hef deze olie omhoog. Ezala loboko na ngai te. Het is niet meer van mij. Ezala loboko na yo moko nsambe. Het is nu door de handen van de Heer. Bopambolami na yo ekota katikati na yango. Ik zegen deze olie Oyo in o ezala peni na biloko ya molimo santo. dat het hem mag zegenen en beschermen. Epambolama. Het zal zegenen. Etondisama na onction. Het zal deze Ekosopela ngai ye. van de bevestiging. Ilembono ekita. En zoals dat, Grâce ya kokamba na bapeli elata ye. zoals de kracht van de Heer zal Grâce ya gebeuren. évangile ya révélation elata ye. De genadigheid van de openbaring. Nyonso akoloba na kombo na yo onction ebikisa. Oh, zodat alles zal gebeuren zoals je hebt Au gezegd. nom de Jésus Christ. In naam van Jezus Christus Oui, oyo epambolami. is deze olie nu Oui, gezegend. oyo epambolami. Het is gezegend. Serviteur, servante, on a confirmé grâce oyo liboso. On a confirmé ministère. Zoals de Heer heeft bevestigd door de ministerie Oye, monsieur, hoe merci, zijn Marie. dienaar is. On a confirmé ça dit diacre to ancien to berger. Débrouillez mon Seigneur. Ah, zo komen ze nu om te begeleiden. Soki maboko na mosika me likolo na ye te na mosika eza ndenga eyo osali liboso mpona zwa te maboko na yo se esika asali Jullie zullen je handen omhoog heffen voor hem pendant que nyonso apeli bafuta mposala déclaration ka prière mpona ye en we gaan voor hem bidden. tosambela Zo gaan we bidden. déclare déclaration nzambe akota katikati na ye olimo na nzambe etumisa ye puissance e nzambe aitelemisi lokola nganga na ye mpe asalela nzambe mokili mobimba oyo aloba kati engaka prière wana emata tokani Zo zal hij het werk doen van Jezus. tosambe ndako mpona yo Zo zullen we hem bidden. Seigneur Jésus. Et c'est quoi notre diplôme? Et ça va pour le reste. Ça va pour le reste. Mbona yo? Équipe la yo. Mbona yo équipe la yo. Apa. Na luya na yo. Na makasa ko sa yo. Puissance la yo. Lelo asopera ko sali yo. Accompagné dans l'émotion de Sali Monène, église Monène, on a payé différents tous les process pour la vie.
Ik zet deze olie op jouw hoofd. In naam van de Vader, in de Zoon en de Heilige Geest. Ik geef het aan. Neem het. Neem het. Au nom de Jésus. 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 Oh ja, Vader. Saint-Esprit. Heilige Geest. Saint-Esprit. Heilige Geest. Au nom de Jésus. Saint-Esprit. Saint-Esprit. Heilige Geest, Vader. Saint-Esprit. Saint-Esprit. Akoda katikati na yo. Is nu in hem. Akoda katikati na yo. Het is nu in jou. Akoda katikati na yo. Het is nu in jou. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Ndoko etambolami. On est ensemble de makati na yo. Monsieur etambolami. Eza na beveli. Emo na musika. Au nom de Jésus. Reçois grâce. Reçois mieux. Reçois mieux. Reçois mieux. Handen omhoog. Sa puissance. Neem de kracht. Sa puissance. Neem de kracht. C'est Jésus. C'est Jésus. Grâce au Saint-Esprit. Grâce au Saint-Esprit. Au nom de Jésus. La porte ici. La parole s'en va à Katinagani. Reçois. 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 Utabuzi wakuta na mambo. Maboko ekotelema likolo moto. Kenda swa. Patayo wapi. Ukokeshi mboto. Au nom de Jesus. Au nom de Jesus. Mettez la Jésus-Christ dans mon corps.
c'est Jésus. Donc, le PC peut s'arrêter pour Vanga. C'est pas ça, le PC du corps. Deko atira yatira karazima ofoka be kinile olobole kitabuza name your hope to God ya sali voici ya Martin Makomba. It is the Frau von Martin Makomba. Asali Yolanda Amani hollandaise antillaise. Asali hollandais, asali congolais. Amen, hein? Amen. Zij is een model volgens ons. Toen zij op de berg gingen, hij kreeg de Heilige Geest. Hij ging profiteren voor alles wat daar gebeurde. Wij gaan bieden voor haar. Deze gebruiken als profetes om te confirmeren. De Heer heeft gezegd, mijn mond en ogen, maar ogen heeft aan haar gegeven. En dat gaan wij nu op de armen doen. Deze hand gaan vrouwen genezen die niet zwanger raakten. Daarom de Heilige Geest heeft gezegd, je gaat hun allemaal genezen. En die gaan het genadig van de tijd. Daarom ben ik handen omhoog. Haar naam is Yatira. Yatira. De teken van profetie. En de ware geest van de Heer. Ondanks ze gaat samenwerken met haar man. Beste vrienden, man, vrouw. Kent je positie als vrouw en man kent je positie. Nu krijgt zij genade. Wij gaan voor haar bidden. En nom de Jésus-Christ de Nazareth. Neem de gave van profetes. Neem de titel van de de genade van de Heer is de genade van de Heer is in u. In de naam van Jezus Christus. Zegend. Neem het werk. Neem het werk der genade. En profiteer. Vertel de wereld. Vertel de wereld. Wees de dienaar van de Heer. Wees de massacre. On te parle, te praten. De openbaring. Neem de mond om te praten. In de naam van Jezus Christus. Vanaf vandaag. Je hebt mogen gekregen. Je bent de volgende. De volgende is de christelijke overstapper. Het is wakker. Vandaag. Jouw handen. Het is makkelijk. En om te bieden. Voor de vrouw die niet kan. Voor de vrouwen die niet kan. Voor de vrouw die niet kan. Ze gaat kinderen krijgen. Dat je ging bieden voor mij. In naam van Jezus Christus. Hij heeft de namen van de Heer is overheven door jou. Neem het. In naam van Jezus. In naam van Jezus. Vandaag. Alles wat je gegeven mensen. Jij zoekt geen. Jij zoekt geen. Maar je hebt het al. En het is al nog meer gegeven. Je hebt nog meer gegeven. Ondanks je niet veel. Maar God heeft je gegeven. God heeft je gegeven. De Heer heeft je gegeven. De Heer heeft je gegeven. Waar je bent. Alles waarvan je bent. Alles wat je hebt. In naam van Jezus. Neem het. Word gezegend.
Wordt gezegend. Wordt gezegend. In naam van Jezus. Deze olie. Het is de geestelijke. Die persoon die dat gemaakt heeft. Hij biedt niet tot God. En daarom zegen ik het. Dit verklaar ik. In naam van de Vader, de Zoon en de Heilige Geest. Neem. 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 Deze ogen. Ik heb het gezalfd. Jij zal niet verslapen zijn. Wees wakker. Waakzaam om alle dingen wat gaat gebeuren. Zie je die demonen die zelf in de kerk neem de zie die demon die buiten is. Iemand die dat meeneemt. Zeg tegen de Heer zal jou genade. Neem deze genade. Deze oren zal horen de stem van de Heer. Hij zal alleen de stem van de Heer horen. Deze mond heeft genade gekregen om te praten. Je bent gezegend. Je bent gezegend. Je bent gezegend. In naam van Jezus Christus. Dank je wel, Heilige Geest. Dank u wel, Heilige Geest. Ik zegen uw handen. In naam van Jezus. Alle mogelijkheden die de Heer mij heeft. Jij gaat naast je man werken. Evangelica is niet verschil. In naam van Jezus. Want een vrouw wordt net als een man. Een man net als een vrouw. Neem deze genade. Neem deze genade. Neem deze genade. Neem deze genade. In naam van Jezus. In naam van Jezus. In naam van Jezus. In naam van Jezus. Ik stuur jou naar de hemel. Ga die hemelse dingen zien. Zie, je begint nu die dingen te zien. Je gaat nu dingen zien. Jij moet nu dingen zien. Ik stuur jou naar de hemel. Neem de gave. Neem de teken. Wees verbazend voor de mensen. Zie je die dingen nu? In naam van Jezus Christus. In naam van Jezus. In naam van Jezus. Als de Heilige Geest jouw dingen begint laten zien, ga knielen. In naam van Jezus. In naam van Jezus. In naam van Jezus. Deze ogen moet zien. Die ogen horen. Zie. Neem de genade. Neem de genade. Wij gaan verder met zegen. De Heer is nu met jou aan het praten. Doe wat de Heer jou bewerkt. Israël, de goede naam. Laat haar zo, laat haar de boodschap van de Heer nu luisteren. Handen omhoog, Israël. Yahweh, nasengi merci na ndeko. Hij wordt nu gezegend zoals Israël van Israël. Israël wil zeggen, vader van de menigte. Want zijn
Toen Jacob ging overwinnen met alle strijden, hij was net als derde generatie die gezegend waren. Dat is niet de Israël van vroeger, nu is de Israël van nieuw. Hij wordt nu de Israël van de vader van menigte. Hij gaat de grootste vader zijn in geest. Hij gaat veel mensen evangeliseren. Zijn werk wordt gezien bij vader Martin. Daarna ooit gaat hij zelfstandig zijn. Vandaag kreeg hij de genade. Il est digne d'honneur, notre roi, il rend toutes choses possibles. Un Dieu merveilleux, qui se sert de nos insuffisances et de nos imperfections humaines, pour nous accorder la grâce de fleurir dans sa gloire et dans sa majesté. Nos vies d'échecs deviennent des vies de témoignage à cause de sa main puissante, oh Dieu. Il relève tout ce